Trouwerijen en rechtszaken, smarge hoeren, liegers, minderheid en de memmen, onnozele baan, enzovoort hinnen en het haalt me het op. Is hem. Mijn naam is Rick Witteveen en in deze voorstelling speel ik de rol van Winnetou. Winnetou is een jongen die eigenlijk wel heel erg... het is een snelle jongen, denkt snel. Hij kan opvliegerig zijn. Hij heeft vooral heel veel zaakjes overal her en der lopen. Jolande heeft hem in huis gehaald. Ja, hij mag bij haar blijven slapen. En ze gebruiken elkaar ook wel seksueel. Daar halen ze allebei wel plezier uit. Maar hij houdt het altijd een beetje zo onder de oppervlakte. Dat je niet echt je vinger erop kan leggen of zo. Dat je de hele tijd aan het kijken bent, wat gaat hij nou doen? En hij is alleen. Het is, hoe noem je dat, een loner. Hij heeft nooit een vaste plek. Hij is altijd op andere plekken. Hij is toevallig nu op deze plek. Dus vandaar dat hij zich emotioneel misschien niet helemaal aan de mensen bindt. Maar toch heeft hij op een bepaalde manier, net zoals iedereen, liefde nodig. Geheel vrijblijvend. Twee zustertjes. Naar adreske. Conchita en Louisa. Staat hij erop, Eduard? Ja? Ken ik voort? Mooi. Oh ja, welkom hè. Vanaf donderdag 28 maart in Skaaf. 4 weken ongeveer. Zie je dan.